museum heeft eigenlijk een hele uitgebreide collectie, gevarieerde collectie. Het is vergelijkbaar met bijvoorbeeld de National Gallery van Londen. In totaal bezit het museum nu ruim 400 Nederlandse 17e eeuwse werken. En daarbinnen hebben ze nog een hele grote collectie Haarlemse kunst met ruim 100 schilderijen. Het Zeppelin Verzetje Museum heeft ook twee schilderijen van Frans Hals in zijn collectie, die speciaal ter gelegenheid van het 350ste sterfjaar van Frans Hals naar Haarlem zijn toegekomen. Het is natuurlijk een unieke kans dat door de sluiting van het museum zo'n groot deel van hun collectie Haarlemse en Nederlandse kunst nu naar Haarlem terug kon keren.